De internationale oefening vond april verliezen plak boven Nederland, Denemarken en Duitsland. De vliegbasis Ljout stuurde de piloten aan. Op het waardeiland Sylt botste een Amerikaanse F-15 haast op een passagiersvliegtuig van KLM. De Cityhopper wie met 44 passagiers onderwijs van Schiphol naar Noorwegen. Tussen beide vliegtuigen zie het maar zo'n 122 meter. Minimum afstand die er moet zijn tussen twee vliegtuigen is 9 kilometer. Dus dat geeft wel aan dat het behoorlijk dichtbij was. En het verschil in hoogte was maar 156 meter. Als je nagaat dat beide vliegtuigen 800-900 kilometer per uur vliegen, dan is wel duidelijk dat dat toch een jargon heet dat dan een near miss, een bijna botsing. Maar dat dit inderdaad toch wel erg close was. De organisatie van de Frisian Flag hier witte matten dat er echt passagiersvliegtuigen in het gebied wienen, zei de onderzoeksrier. De leiding op de vliegbasis verleert het overzicht heel dol. Dat is een ernstige zaak waar ook iedereen erg van geschrokken is. Als je het op de radar ziet, ik heb het op de radar is bekeken van hoe ziet dat, dan zie je dat de vliegtuigen zo dicht bij elkaar komen dat ze op de radar op een gegeven moment over elkaar heen vallen, het stipje. Dus dat is iets waar wel iedereen geweldig van geschrokken is. Op dat is het nog onduidelijk of de Amerikaanse piloot goed geïnformeerd is over het oefengebied. De piloot hebben we niet kunnen horen, wat we jammer vinden, omdat we juist van hem hadden willen weten of hij op de hoogte was dat er passagiersvliegtuigen in het luchtruim vlogen of niet. De luchtmacht had naar aanleiding van het rapport van de onderzoeksrier maatregels genomen. Ten zullen bij elke oefening rekening houden worden met de onwijzigheid van passagiersvliegtuigen.